Hey, what up peeps? Alles cool? Ja, Tony Bergenstein hier, a.k.a. King's Child. Ja, kijk, Spreuken spreekt over de degelijke vrouw, Spreuken 31. En ja, wat ik daarmee wil zeggen, is dat ik daarover spreek in een lied genaamd Hoffelijke Dame. Ik zou zeggen, check hem op praiseparty.nl, kun je hem downloaden. En als je me nog eens live wil zien, ja, dan zou ik zeggen, kom gerust naar de showcase in Rotterdam. En dan gaan we daar knallen. Ik met mijn team, George Jansen, Proclaiming BV. Dat is die man, je weet toch. Die grote man achter de schermen. We komen samen met ons team daar. Joshua Love en al de andere artiesten zullen daar zijn. Dus aarzel niet. Kom. En je zal zien wat Gods geest daar doet. Amen. Nou, ik zou zeggen, vrede en God bless you. Grace.